Normaal speelt zo'n vies op zo'n priestercerk gewoon een tjelke. Maar in dit geval zit die tjelke dus op een wapenschild. En dat hebben we van die ouderdom nog nooit eerder al getroffen. Hier net in Friesland in elk geval. Dus die priesters die hingen normaal geen wapens. En dat mocht natuurlijk eigenlijk net voor die geestelijke. Maar daar ben je op een gegeven moment wel mee begonnen. En hier is juist er dus een voorbeeld van. De ontdekking kwam een Stolve Ivelien al onder het jocht. Keusner Klaas Veremius Buning waardoor de nieuwe eigenaar van de tjerken. Bij het opknappen van de vlier kwamen de stjen te vastgien. Dat verwachten ze net. En in het begin dan probeerden ze zich nog wat te ontcijferen van wat stiert er in het begin. En dan begon het met een B en een U en een N. En toen dacht ik, oh, dat is Buning, wist wel. Dat is de vindt een eigen graven haast. Je krijgt zo'n Egyptische schatgraver die het met een vloek dat we, daar moesten op dat moment we wel even om grinniken. De kunstenaar had de stien weer bedobben en er net meer onttocht. Oont van het mooitiet. Toen kwamen de grijfstien bij Tafal weer ter sprake en is de grijfschriftencommissie van de Frieske Academie inschakelen. Zij doggen al jaren onderzoek naar oude grijfstien. Bij 4 uren ontcijferen hadden ze ontdutsen wat erop staat. Op Sint Johannes Baptista dag do Sturf her Ulbe personer hier begraven bidden voor die ziel. En dat is eigenlijk een hele gongbare constructie. De teksten die op de cerken staan, zijn in het Middel-Nederlands. De grijfstien zijn van 2 Roomse geestelijken die het in de 15e eeuw in de omjouwing van Pieters Bjerrum libben hadden. Na alle gedachten zijn de grijfstien vol verpleegd. Het gewone volk moest voortdurend naar het oosten tapen, jongste dijk. Dan moesten ze zien wat er al gebeurde. En bij de priesters werd het dan andersom, maar die moesten het volk voortdurend staan spreken. Maar worden we deze die leidt dan verkeerd, want deze leidt van west naar oost. Dus die zo krijgt niet zo bij het gewone volk. Omdat Buning eigenaar van de kerk is, wil hij de grijfstien tentoonstellen.